Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Happy, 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 happy. Make you the bells I jingle. Can't say come, we jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abong. En brief ya funa new ya say come. O jingle, wish you single. No hoor not loop, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Kijkers van Kulturu TV, welkom bij dit vraaggesprek. Wij zitten hier met Jaja Strana Uma, moeten we zeggen, mevrouw Patricia Etnel, zoals we haar kennen als lid van de NPS, de Nationale Partij Suriname, maar meer ook als DNA-lid, volksvertegenwoordiger. Mevrouw Etnel, we zitten aan het eind van het jaar 2023, Ayari Etapo. Hoe is het jaar 2023 voor u geweest? Sowieso, het heeft zijn uitdagingen gekend. En voor mij, met de uitdagingen, heeft het me alleen maar sterker gemaakt. Ik ben eigenlijk aan het eind van het jaar door een bepaalde fase gegaan. En het was voor mijn beterschap, dat het allemaal beter met me moest gaan. Maar het gaat de echte betere kant op, moet ik zeggen. En natuurlijk qua werk, het heeft zijn klappen gekend. Toch? Het was niet altijd even vrolijk. In die zin van dat de dingen gaan zoals je dat wilde hebben op het werk. Maar dat is deel van het geheel. Als het gaat om sowieso mijn gezin, dan moet ik zeggen, het is gegaan zoals al de jaren. Met zijn ups en downs. Maar natuurlijk, je gaat ervoor als moeder, je gaat ervoor als vrouw. En je zorgt ervoor dat je altijd die kracht laat zien die je nodig hebt om verder te gaan. En natuurlijk, dan niet alleen zou men zeggen, in het Stranang, de Naitakta, Ananaijia Krakti, Masragado, de Bijis Mafi, zij Krakayubaka. En met dat de tang heeft dat hij. En zoals je het aangeeft, het is belangrijk voor Tangi om dankbaar te zijn. De Bigisma natuurlijk ook. Als we kijken naar de ups en downs die u heeft gehad als persoon, maar ook voor de partij. We hebben het gemerkt bij de feestvergadering. Er is ook gebeden. De tegenslagen voor de partij NPS. Hoe heeft u dat ervaren? Nou, laat me zeggen, we zijn door een hele moeilijke situatie gegaan in die zin van, de NPS is eerder dit jaar uit de coalitie gestapt. En dat was iets van, de partijen waarmee we samen hebben gewerkt, die vonden het absoluut niet prettig.
En natuurlijk, de mij trouwe bigisto. If de man maar trouwe bigisto, de mij trouwe bigi kraters. Maar ja, een partij van 70 plus jaren is door moeilijkere tijden gegaan. De NPS kent een bekend gezegde. We groeien te midden van de beroering. Dus de beroering, de partij groot. Ja, en dat heeft meneer Engel toen gezegd. En het is iets dat nog steeds vandaag geldig is. En ja, we hebben voorzitters gekend, we hebben mensen gekend, we hebben partijstructuren gekend. En we gaan verder. We gaan op naar de 100 jaar en de Nationale Partij Suriname maakt deel van de verkiezingen in 2025. En natuurlijk verwachten wij dat heel veel kiezers op de NPS zullen stemmen. Het is waar we voor gaan, zodat wij meer zetels hebben om meer te kunnen bepalen voor een beter Suriname. Ja. En u geeft het zelf aan, meer zetels behalen om meer te kunnen bepalen voor een beter Suriname. We hebben gemerkt dat nadat de NPS uit de coalitie is gestapt, dat er tal van zaken zijn gezegd. Aanval op de NPS, ligt van voorzitter Hale aan, ook tijdens die feestvergadering. Hoe gaat u om met al die aanval op de NPS? Het is normaal. Weet je, als je denkt dat je het zal krijgen van rozen, dan moet je niet in deze wereld wonen. Dan moet je je potato pakken en naar een andere wereld gaan zoeken. Een andere, misschien een planeet Neptunus of zo, of I don't know. Maar is het geen planeet Aarde? Wanneer je met mensen woont of samen bent, of op deze wereld deel van bent, dan weet je dat je klappen zal krijgen. En harde klappen ook. Het gaat je niet gegeven worden. Het gaat je niet geschonken worden. Je gaat er hard voor moeten werken. Dus ik zie die aanvallen als deel. Toch, het is normaal. Zo is het leven eenmaal. Zo is het eenmaal wanneer je door een groeiproces gaat. Je gaat klappen krijgen. En natuurlijk moeten wij als NPS ervoor zorgen dat we er sterk van worden. En dat wij ervoor zorgen dat we steeds waarachtig blijven. Steeds rechtvaardig, open, eerlijk voor de dag komen. That's it. Wat men ook zegt, je moet jouw waarden en normen, je principes die jou maken tot een voorbeeldige partij, moet je hoog blijven houden. Voor de rest, het is part of the game. Ja. Is part of the game en NPS, als ik zo naar u luister, mevrouw Etmel, is het me corrigeren als ik het verkeerd heb, maar NPS die loopt gefocust, NPS en wakagomita aan jouw passie? Absoluut. Als we niet gefocust waren, dan hebben we een probleem. Maar dan kan je nooit hoe bos door tussen de man drapen in een coalitie door de visie. Dus nu was man lei NPS af voor aan jouw passie? Absoluut. To tak disna passie sawe waka na disna passie sawe waka. One go jump tek trasani. O feni dat te we roko ji wan betere stranang. One roko ji eigen belang. Is heb je toch, en dat is hoog voor mij ook. Ik zeg altijd, if you sab dat je nou de rechtvaardig. No ko tagi mi dat politiek fisti. Want if politiek fisti dan na frigera kondre dan no wan kondre ingron tapu. Unaf tek besluit. Toch? Politiek nou een systeem. Zij moet zorgen dat je doet een betere samenleving. In een kokotijge mi dat afisti. Want dat juist creëer afisti in. Heeft daki politiek nou een onderdeel voor creëer boel structuur die wan kondre. En dat na op historie pe mi etaki me Jimmy Krakti. Mine Jimmy Krakti die sasa no boom. En die sasa no boom altijd Patricia Eknel. Sata op hem voor etak van editie no boom. En men leert in een structuur voor gimme meaning dat we fasi pesma jere van mevrouw Etnel no fena sandis boom. Is abi toch ano altijd in mek babari. Zo'n ding de man taki nanga savri taki you can change boom bigi sani in grondtap. En zo me wan chare waka. En tantiri anodon. Absoluut. En kijk, met takwasa ni tantiri anodon. Mijn naam tantum si furu tantiri, want hij talanga tantiri. De mausi lek bobo. Dus ik kan tantiri zo'n ding. Maar te pichi mu pichi. In pichi. En mijn tak toe, spreken is zilver. En zwijgen is goud. Maar if spreken op een waarde. En in de botak spreken is zilver. Dus spreken heb je waarde. Dus dan ik kan zwijgen. Maar
They mustaki in taki. Wansa inom sorisma dat ifrede futaki te wasan no boom. Maar dat is mijn begin denk ik dat they want ondersteunen takuru. No, te wasan no boom in tak dat ano boom. Want na samde. Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. En ter afronding, mevrouw Etnel, hoe sabi dat in een organisatie, je hebt maar leiding, er is een leiding, een voorzitter, een directeur, maar masa echara sanwaka, en zij begeleiden trauma ook toe, en daar moeten we respect voor hebben. Dus van deze plaats uit ook, ook voor de voorzitter onze respect voor de gelegenheid om vandaag aanwezig te zijn en te praten met enkele van de leden van de partij. De voorzitter die is niet zo lang geleden, van mevrouw Etnel Taki, zo lees je moest Piki. En die is ingegaan op zaken in het parlement en Piki ook toe. En een deel van de samenleving is, maar schrik je dat, meneer Rusland, voorzitter van NPS, hij reageert op zaken die aanvallen op de NPS. Hoe was dat moment voor u als een van de mensen die ook de lijn van de partijleiding volgen? Sowieso is het niet de eerste keer dat die voorzitter zo is, weet je. Dus mij denk dat de voorzitter voelt aan hij taki. Maar hij taki. Ik heb hem ook zo meegemaakt in tijden van voorzitter Simon. Bij Amazon, mevrouw Simons ook toen dat hebben fout boem boem. Dus mij etako asani wa voorzitter zei chare waka tap invasie en hij chare waka boem. Dat niet. En natuurlijk zoals man kan de verwachting moro pagara. Maar na pagara sa yesutu en mekje je rapichi wat te pagara is tinere next na tak basutu de kada ona na sa sambari. Dus soms anonliki in op sutu op pagara. Soms in tak rustig. Soms in make-up pagara en soms in defi gewoon stil. En natuurlijk als voorzitter het jara pistori dat in balans. En ja, sorry ook toe. Masra Yogi, adjeng antwoord boom boom tap de san sabetaki. En uno sabe trafasi voor a voorzitter. Te was aan no go boom, a voorzitter op pichia. En op pichinafa. Duidelijke taal van mevrouw Patricia Etnel. Tot slot heeft hij een nieuwjaarsboodschap voor Desma. Desma is natuurlijk, ik volg mevrouw Etnel, want u bent geliefd onder de samenleving, merken we. Een tal van volgers, maar ik bied mevrouw Etnel, ook wanneer we een interview met u hebben. Tot slot, wat zegt u van deze plaats uit aan de samenleving? Volg voor Sranang? Oké, me begint dat alle Desma tani. Sa hoor mi baka ayari 2023 met taten tani. Want zonder de krakti kan de zo'n battle minoboma winnen. Maar ja, soms in takatangi met de firi. Want a smile de altijd en a lobby de altijd. Maar a bijzondere dank met je ding. En men wint a totale samenleving. Want zalig uiteinde. En in een nieuw jaar, ja, je verwacht die zo boom. Maar zorg dat de tegenslagen ik kom strana manang strana uma. Uno give up. Uno give up. Uta feta feti jipu. En ala de man. Want we zien laatst ba. Wa man kirwa vrouw nangem chin. We dat moet takanga de man ningere ook toe. Lobi na wa mooi sani. Horen zo. Eva lobi no demoro. No take you rechten in je eigen anu. Fugo kier. Na mooi prinses of een vrouw no go chiring. Zorg dat die talobeng en wakagwe. En de vrouw toch utaki esane go boemekis maar sabi mek de jeponu. En we zien ook toe dat furusma ik kies a keuze voor go kier de srefi la su shibaka mama stoppen wagi aman jompo voor bosje bro. Surinamers, usap dat alibi tranga.
Usap dat soms boem heb tekele teksosma. Maar dan bribi dat wan gado de en wan yepi o de. De yawa probleem taki. En de alas manoma yepi nanga bogo bogo money nanga bogo bogo sani. Maar kade wan woord toe. Kade attractief sa. En dan men winsu nu so boom in a jari 2024. Mek masra gado charu nu nanga ala leti. De biji wan say luku nu. Mek de tu boom krakti nanga boom krakabaka. Zalig uiteinde nanga gelukkig nieuwjaar. Happy, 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 happy. Make you the bells a jingle. Can't face a come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En pray ya funa new year say come. Oh jingle, wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy, happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas. and a Happy New Year. Gishori, visna fostro yo gishori mi mati. E visi firatori di pinyu ati. Imzuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firi yu treflagi. If ye do nanga opo ati, me sembesita ya sa auto fancy. Na you are the nom lasi, yeah, yeah. Ma make you the bells a jingle. Get face echo, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En praise ya funa new year cycle. Oh jingle, wish you single. Geef wat je te veel gooi het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening. Maak een breder kengi, ga door de gebeden vind. Dan kan de dingen zeggen tevreden vind. Nos bang akita de yo nyanga sani Jesus ning. Ay Jesus ning. Makanda system strip ne Latin. Who make one pomme en pastei. My kangwa omu. Put butu, they make Winston go fill the A. Kesa yensi jana giyalamang. Ya, di manga yu isha dalamang. Ya kes na gi yu tu alas ranamang. Ano gide wasa gudu. Kes na one day fuala bondru. Just make you the bells a jingle. Kes face a come. Oh jingle, wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En praise ya funa new year cycle. Oh jingle, wish you single, yeah. We wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy